Ik ben Jan Veninga van Bureau Klei en ik praat Fries. We rijden in stad alone op zoek naar de opblaaslippen van Douds en dan zullen we ze hier heen. Wat zit erachter? Wat zit daarachter? Uw bureau zit daarachter. Wat houdt het in? Een bureau klei. Wij maken websites en campagnes en dingen. En dit is wat we betocht hebben. Maar de aanvoeg de Praat met Fries campagne. Hey Jan, we zijn nou mee bezig. Werk met wat? Met theateraffiches. Nieuwe voorstellingen van het nieuwe seizoen. Leuke opdracht. Dat is hartstikke leuk. Dus beelden maken en we hopen dat er een soort mensen naar die voorstellingen gaan. En dat is hartstikke leuk. Maar het is wel, daarom heet week klei, bureau klei, is omdat we graag uitstralen willen dat we maar bij de poorten in de klei staan. En net maar door maar de bla bla. Dus ja, we vielen dus hier thuis en we passen hier en onze opdrachtjouwers die hebben een beetje dezelfde mentaliteit eigenlijk. En daar toch hebben we opdrachtjouwers die dan bij ons passen en vinden we dat week de leukste dingen maken kennen. Dat doe ik nooit alleen, dat is altijd, meestal komen langs te praten en dan je maak je dingen maak je in beiden als opdrachtjouwer en als designer. We zitten maar vier en dat is dat gaat hartstikke leuk. Tenminste de opdrachten die we krijgen en ja, je krijgt de opdrachtjouwers die bij je passen. En echt verkopen of acquireren doen we net. Via komen de meesten dan, of komen de klanten bij u en dan zullen we wel of het klikt. En we zien uiteraard achter de campagne, dat kist ik om me want ik praat gewoon Fries, waarom was toch mij in het Fries benaderd. Dat is eigenlijk een beetje het idee. Dus was toch nog dorst en hoe ik waarom praat, dat is het gewoon eigenlijk dat je gewoon het Friesboek kent om duidelijk te maken. Zeker in het begin toen ik het hingen hier en dat er ik wel vooral leuke jonge famkes hier voorbij komen en zeggen, maar een paar lippen, en nog kom maar even in. En dan krijg je een paar lippen. Dus ja, dat vind ik wel een heel leuke reactie.